Het P&M Liedjesfestival heeft zijn winnaar. Op 30 januari wordt bij het LVK het beste vastelovensliedje van Limburg gekozen. Wat is voor u het mooiste, prachtigste en beste vastelovensliedje aller tijden? Zeg het maar. Dat is een hele moeilijke, dat is echt een moeilijke. Maar ja goed, wat de meeste kennen, als de sterren boven stralen. Ik bedoel, dat zien dan toch een beetje die klassieken die altijd toch wat terugkomen. Ja. En ik bedoel, er zijn de laatste jaren heel veel mooie nummers geweest. Maar als we nou eens even bij Als de sterren boven stralen, zullen we samen even een stukje zingen? Kom op, dan gaan we weer. Als de sterren boven stralen en als de maan boven heringt. En dan ergens in het groen verscholen, de nachtegaal, hij liefdesliedjes zingt. Ja, nou Zoetjes aan. Vind ik heel mooi. Ik kan er een stukje van zingen, dan zing ik even met die mee. Nou, dat het niet zo'n goed idee is. Lord, maar lekker gewoon, zo wie het kijkt. Leven wie de wind, Mieske wij. Ja, heerlijk. Wat vindt jij nou het beste vastelovensliedje aller tijden? En van Limburg uiteraard. Sterren boven stralen, dat vind ik nog altijd het beste wat er gemaakt is. Sterren boven stralen is ook een favoriet. Ja. Kijk je er ook nog een stukje van zingen? Ik help ook een beetje. Nee, ik heb het in de keel. Oh, je hebt het in de keel. Nee, oké. Maar de sterren boven stralen, dat vind ik nog steeds het best schoonste lied wat er ooit gemaakt is. Nee, ik zou dat gaan niet kunnen zeggen. Echt niet? Echt niet, nee. Echt niet? En als ik het al huur, dan weet ik de titel niet. Of dan, ik kan het niet helpen. Maar bijvoorbeeld als ik zing van vasteloven. Ja, dat zijn van die eeuwige, ja, die eeuwige nummers. Ja. Wat is voor ons nou het allermooiste, het allerprachtigste, het beste, het leukste vastelovensliedje wat ooit in Limburg gemaakt is geworden en gezongen is geworden? Moet ik heel even nadenken. Ik denk het nummer Als de sterren daarboven stralen. Toch de sterren boven stralen? Ja, vind ik toch een van de mooiste nummers, ja. Ik heb een stukje, ik help ik een beetje mee. Nee, als de sterren daarboven stralen. Dus, dat is hem, dat is hem. Dus dat is die topfavoriet. Dat is een van de leukere nummers, ja. Heb je geen liedje wat ik zo dreigen? Ik vind wel het Echelsgevoel van Echel, dat vind ik wel een leuk liedje. Dat ken ik niet eens. Niet? Het Echelsgevoel? Oh, dat staat toch wel een paar jaar van Danny Goman, steeds de speeltijd. Oh, ja. Ja. Gewoon een halve liter bier of zo. Een halve liter, ja. Dat. Dus van Big Benny of zo meen je? Dat weet ik niet van wie die van is. Ja. Oh, halve liter bier, nou, klinkt in elk geval goed, hè. Oké. Ik heb er eigenlijk geen. Schagen? Nee. Heb je niks meer vast en Nee, niet zoveel. Ik vind het wel gezellig, maar dat ik een speciaal liedje heb, niet echt. Nee. Dus dan iedereen dat ze zeggen, begint te zingen, nee, dat is het direct mee dus. Nee. Jawel, ik doe wel mee, maar ik heb geen favoriet liedje, zeg maar. Okay. Het was er alweer. Aan de stralen. En stralen als de sterren. Dat vond ik een van de schoonste. Ja. En ook zo, hoe de omgeving nog een nummer dat ze zeggen? Laatste jaar heb ik niet meer zoveel in de carnaval gevierd. Van de burgers. Moskiki. Ja, Moskiki. Zal ik eens wat een beetje mijn neurje bijvoorbeeld? Zeg maar, bij moeder toes gebleven. Och, was ik maar met dich niet meegegaan. Ja, moet je net opkomen. Ja, dat is ook zo. Door modder van je beetje. Oké. Zeg bedankt. Tja, ja. help me eens. Ik zou de disco dance zeggen. Oh, de Venlose disco dance. Ja, dat is een goeie. Ja. Wat is nou, vind ik, het
allerleukste, het mooiste, het schoonste, het prachtigste vastelovensliedje van gans Limburg wat er ooit gemaakt is geworden? Oh ja, nou dat zien er toch wel veel. Maar wat ik hier leuk vind is Dans Marieke. Van Mensenkinder. Mensenkinder, ja. Ja, dat vind je een heel leuk liedje. Dans Marieke, ja. Ja, en als dat losgeet, dan ga ik ook los. Dus, goed zo. Ja. En de kleine ook al. Vind je ook een carnavalliedje leuk, Lot? Ja? Ja, hè? Ja. Ja, dat is ook dansen dan met carnaval. En ook K3, hè? Ja, K3. K3. Ja, natuurlijk. Ja. Ja, best ik fan van K3. Is K3 Ja, leuk? Ja, leuk zeg. En van Dora leuk. En Dora, ja, van alles. Leuk. Dus een disco, dat was trouwens een hele oude al. Hè? Ja, ja, maar we worden vroeger bij ons toen al gedraaid, dus, Dus voor dat klein, zit nog goed in de daar zit buurt. ik goed in de buurt. Ja. Dan kreeg die plaat, die kreeg De vastelovens disco dance. Tu, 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 tu. Nou, ik vind dat gaat dit assisteren boven strolen. Dat vind ik echt het mooiste liedje wat er bestaat. Help me even, wie ging dat ook weer? Als de sterren door boven strolen. Heerlijk, hè? Ja, vastelovensliedje. Wat vind je nou het beste vastelovensliedje? Mijn vespaskeant. Al van Fabrizio? Ja, dat ja. Zeg maar, net neem ze nog een ander. Ja, ik ken er al meer liedjes. Ja, vertel op. Ja. Ja, Schengon die eng. Schengon die eng. Laat gaan. Alaaf. En nog een van de Zevende Hemel van Wim, nee. Van wie had Deppie? hem? Nee. Of Zevende Hemel. De 1000 Engeltjes. Van de... Oh, ja, ik weet wat van Ben Verdelle voor je. Ben Verdelle, ja. Als het de 1000 Engeltjes, dat is een tango. Bart Snijders. Bart Snijders, ja. Prins Bart II, want dat is de Bart tweede II. Bart. Ja, als je de tante ziet, dan heb je ook verstand van vastelovensmuziek dingen. Gehad wel, vuur. Nou, ons vraag deze keer is, wat is voor Ochdo het allerleukste, het allermooiste, het prachtigste, het geweldigste vastelovensliedje? Wat geef je nog herinneringen? Wat ik in me herinner, als de sterren boven strolen. Sterren boven strolen. Dat heeft me altijd heel geboeid wel. Ja? We hebben hier... Maar dat was in een tijd waar ik ook nog een beetje verliefd. Dat ben ik net. En dan... dat speelt er nog een rol of niet. En dan zien het echt de kaboutertjes en de elfjes. Ja. Als ik nou begin te zingen, doe je er mee? Zo van, Ja, serieus, ga je mee. Ik in een pot bier bij en dan... Ach, was ik maar... Thuis gebleven. Die moeder thuis gebleven. Dat is zo fijn, ja. Als de sterren boven strolen. De sterren boven strolen. En ja, we hebben er al een paar keer gezongen vanmorgen, maar... we helpen hier met z'n allen even mee. Als de sterren door mannen, door boven strolen. En als de zon door boven hingen hing. Ja, dankjewel.